Wat is Carerix Analytics en waar gebruik je het voor? Je gebruikt het om inzicht te krijgen in al je operationele processen. Wat gebeurt er met je kandidaten, met je vacatures, je plaatsingen? Waar presteer je als bedrijf het best en waar kun je nog optimaliseren? Carerix Analytics bestaat uit 2 onderdelen. Als eerste je data source met alle informatie over je dossiers en je activiteiten, wijzigingen in Carerix. En als tweede je Business Intelligence tool, waar alle data van Carerix vormgegeven wordt in dashboards. Wij hebben ervoor gekozen om Qlik te gebruiken als ons Business Intelligence platform. En we hebben samen met onze partner Active Professionals 3 tot 6 dashboards gemaakt die jullie kunnen gaan gebruiken om die inzichten te krijgen in je cijfers. Werk je zelf al met een ander platform zoals Microsoft Power BI, dan is het ook mogelijk om alleen de data source af te nemen, die in te laden in Power BI en daar je eigen dashboards te creëren. En vanaf hier gaan we wat meer de diepte in. Dus hoe zien die dashboards eruit? Wat kan je ermee en voor wie zijn ze? Als eerste het Activity Dashboard. Sommigen van jullie kennen dit begrip waarschijnlijk al een beetje, het Activity Report in Carerix, die alle cijfers meet en aantallen meet van de activiteiten die je doet. Het Activity Dashboard in Carerix Analytics zorgt ervoor dat je verder kunt inzoomen op die cijfers. Dus er zijn 3 vacatures aangemaakt, maar welke vacatures waren dat dan? Of er zijn intakes gevoerd met kandidaten, maar voor welke klant? Of welke kandidaat was dat dan? Of wie is er geplaatst? Dus je kunt verder gaan inzoomen in je cijfers. Dan het Candidate Dashboard. En hier wordt ingezoomd op je kandidaten. Hoeveel stroomt erin? Waar komen ze vandaan? Dus wat zijn de bronnen van je kandidaten? Maar ook uit welke regio komen ze? Als je dit zou combineren met de marktanalyse van JobDigger, dan zou je heel mooi kunnen zien waar jouw doelgroep zit en waar je op dit moment op focust en of je dat nog aan zou kunnen passen of moeten passen. Dan hebben we Time to Hire. Dit dashboard is gebaseerd op je vacatures en je matches in Carerix. Dus hoe lang staan je vacatures gemiddeld open? Hoe lang duurt het voordat ze ingevuld worden? En hoe lang bevonden kandidaten zich in bepaalde fases? Maar daarnaast ook, waar zitten je bottlenecks? Dus waar vallen kandidaten uit in je proces? En waar kun je op gaan sturen? Als je de staffing editie gebruikt, dan krijg je dus de placement dashboard te zien. Hier heb je overzichtelijk inzicht in hoeveel plaatsingen er op dit moment actief zijn, hoeveel er komende periode gaan starten, maar ook hoeveel er de komende periode gaan stoppen, zodat je daarop kunt anticiperen. Je kunt ook zien bij welke klanten er de meeste plaatsingen lopen of welke kandidaten die gedetacheerd zijn de langste projecten hebben, zodat je daarop kunt gaan sturen. Dan hebben we de timesheets en de finance. En die ga ik even combineren, want die horen een beetje bij elkaar. In de timesheets krijg je inzicht in de geschreven uren per kandidaat, per plaatsing en per klant. Dus waar worden de meeste uren geschreven, waar zit de meeste omzet en waar zit de meeste marge en waar zit de minste, dat is ook belangrijk. En financieel, hoeveel wordt er gefactureerd of hoeveel is er gefactureerd in de afgelopen maanden. Vergeet ook niet dat het heel erg belangrijk is om te multisourcen. Want het is niet alleen maar belangrijk om te zien wat er in Carerix gebeurt, maar ook wat er voor Carerix gebeurt. Dus wat gebeurt er op je website en wat legt Google Analytics vast? En daarnaast, wat gebeurt er aan het eind van je proces, in je back-office? Als je dat combineert in de dashboards van Qlik, dan heb je een ultiem inzicht in wat er bij jou gebeurt, waar je op kunt optimaliseren en hoe je je organisatie naar een volgend niveau kunt tillen. Kortom, heel veel informatie om jezelf in te verdiepen en we leren je graag meer.